ben je rustig aan het omkleden voor de dag. Belt een vriendin op van, Jame, kom naar buiten, ik kan de weg niet vinden. En jullie kennen haar wel, Jamira. Hi. Die belde me of ik even naar buiten kwam. Voor, ja, om te zeggen, de weg. Ze is nu de vlog aan het kijken van maandag. Nee, ja, van maandag. Van verleden week. Dat we gingen eten. Dus die staat nu online. En ja, we zijn nu nog bezig met de weg. En ik spreek jullie zo meteen weer. Dus tot zo. Goedemorgen allemaal. Leuk dat je kijkt naar een nieuwe vlog. Het is vandaag donderdag 30 juli. En het is nu 2:15. En ik begin nu de vlog pas. Maar jullie hebben een stukje al gezien. Van dat Jamira voor mijn deur stond. En ik ben met Raynor. Hi. En we zijn nu aan het... Ja, niet aan Skype, maar we zijn gewoon even Skype aan het downloaden. Hoe heet je Skype voor? Ja, kijk zelf maar. Dus dat gaan we doen. En het is nu iets van... Jam. Niet iedereen hoeft mijn Skype-naam te weten, want dan word ik doodgebeld op Skype. Jamie heet Jam Denso. Met de Z. Jam Denso. Oké, jongens, ik ga hem veranderen. Nee, grapje. Heel niet. Oké, je kan me wel toevoegen op Skype, maar ik accepteer het ook niet. Dus... Alleen bekende mensen. Mijn grote vriend is ook van de partij. En ja, het is nu bijna... Ik weet niet wat ik moet vertellen. Ik zie jullie zo weer. Dus kijk jongens, we zijn met elkaar aan het skypen. Raynor, kappen. Kappen! Ja, dat moet je niet zo irritant doen. Kijk, ik ben met Raynor aan het skypen en daar zie je Raynor zitten. Daar. En mij. En op het andere scherm, kijk, wacht, kijk. Kijk. Nu is zijn laptop dus dicht. En je ziet mij dus een beetje in beeld. Dus. En kijk. Zo, dan wordt daar iemand niet huge volgens mij. Beterschap. Hey, je piept heel erg. Oké, tot zo. Nou, het is al wat later. Het is nu 5:00. En Raynor is al een uur weg. Ik heb ook ondertussen heb ik de 3 vlogs geëdit. Die van maandag, dinsdag en van gisteren. En die heb ik allemaal al geüpload op YouTube. En die zien jullie dus de komende week. Of hebben jullie al gezien? Ik heb ondertussen deze broek aangetrokken. Die ik had gekocht maandag in de start. Met een rood shirtje van de van H&M. Superleuk en ik lig nu even te chillen. Ik moet eigenlijk nog mijn tas inpakken. En wat opruimen. En vanavond ga ik ook nog even wat eten. Ga ik gewoon thuis eten hoor, maar niet bij iemand of zo. Dus ik heb nog best wel veel te doen. Ik heb een hele to-do list gemaakt. Ik moet echt nog heel veel doen. Ik moet mijn kamer doen. Ik moet echt alles opruimen. Wat ik mee wil nemen moet ik opvouwen en even klaarleggen. Want dan kan ik het allemaal in mijn toilet, of toilettas, in mijn tas gaan doen, in mijn koffer. En dus dat. Ik ga zo eerst even een dukkie doen, een uurtje slapen. Dat ik echt gewoon kapot ben. En dan ga ik mijn kamer doen. En dan ga ik eten. En dan ga ik daarna ga ik iets tv kijken. En ondertussen ga ik gewoon lekker mijn kleding rustig inpakken. Want ik weet niet of ik daar morgen nog de tijd heb. Ik heb ook snacks gehaald voor in de auto. Dat zag ik die babykoekjes die ik dinsdag heb gekocht met Sophie. Superleuk. En ja, ik ga denk ik een beetje ook zo meteen mijn kamer opruimen. En ik heb niet zoveel gevlogd met Raynor. Omdat Raynor er niet zo van houdt om op een camera te komen. Dus, omdat hij het nog wel heel eng vindt. Want hoe heet dat toen die video van de Efteling quiz? De eerste vlog. Toen vond hij het ook heel eng. En toen hebben we ook gewoon een half uur erover gedaan. Omdat hij... dan was dat weer niet goed. En dan was zijn beginstukje weer niet goed. Van hoi, weet je wel, dat stukje. En ik heb ook een video geëdit voor Be Brave Fotografie. Die komt binnenkort online op dat kanaal. En met iets heel leuks. Met een winactie. Ik weet nog niet of deze vlog dan al online staat als die video komt. Nou, ik weet nog niet. Ik moet hem nog in ieder geval sturen morgen vanavond naar Carmen... Of uploaden. En dus dat wordt leuk. Ja. Ik weet echt niet wat ik moet vertellen. Het weer is in ieder geval wel heel erg mooi. Nou, het valt echt mee met hoe mooi het weer is. Ik zit echt zo charmant erbij. Zo leuk. Ik heb echt mijn broek echt
Dit is toch geen skinny? Dit is gewoon normale broek hoor die altijd zijn. Dus ja, ik ga linken nog heel even wat video's kijken. En daarna ga ik even een uurtje, drie kwartier een uur even pitten. En dan daarna ga ik eten. En dan daarna ga ik mijn kleding doen. Dus even op staartjes leggen. Dus van wat ik wel en niet mee wil nemen. Dus dat ga ik doen. En het wordt best wel warm. Dus ik denk dat ik maar 5 broeken mee ga nemen. Maar jullie zien het allemaal wel in de vlog. En dan vanavond moet ik deze vlog speedy gaan editen. Want dan heb ik tot volgende week. Donderdag heb ik vlogs. Dus voor vandaag heb ik dan de vlogs. Die jullie nu zien. En dan morgen komt de vlog misschien iets later online. Maar dat vinden jullie ook niet heel erg. En dan kan ik lekker veel gaan editen op mijn vakantie. Dus dat wordt chill. Dus ja, ik spreek jullie zo meteen weer. En na het slapen. Dus tot zo. Het is wat later. Het is nu al 10:30. En ik ga mijn tas inpakken. Wat ik allemaal mee ga nemen. Dat leg ik gewoon hier eventjes neer. Op stapeltjes. En dan pak ik daarna alles gewoon in. Want er moet ook best wel veel in. En alles. Een paar sweaters en een paar broeken zitten nog in de was. Of dat is dan drogen. Dus dan kan ik het morgen inpakken. En ik ga nu letterlijk al deze laagjes af. Van, god, dit wil ik meenemen. Dat wil ik meenemen, dat wil ik meenemen. Beautyproducten doe ik alvast in een soort van tasje. Ik zit te twijfelen. Om al mijn beautyproducten in het Victoria's Secret bag te doen. Of gewoon in een toilettas. Dus dan moet ik even kijken. Moet ik dat gaan doen? Ik denk dat ik gewoon mijn toilettas meeneem. En ja, jullie zien hem zo weer terug als ik mijn tas helemaal heb ingepakt. Dus tot zo. Ik ben nu eens bezig met mijn kleding uitzoeken. Dit is wat ik allemaal meeneem. Ik heb echt een selectie gemaakt van wat ik eigenlijk daadwerkelijk ga aandoen. Want ik had echt 5 sweaters en 10 shirtjes en 10 broeken. En een paar helmpjes. En ja, zo heb ik het zeg maar ingedeeld. Maar jullie zien zo meteen hoe ik het heb ingedeeld. Ja, ik neem 4 paar schoenen mee. Gewoon 2 slippers. En dan mijn nieuwe mijn Adidasjes en mijn Nike's. Ik denk dat ik toch de hele dag op mijn slippers ga lopen. En dat is nog echt een bende. Dat hing helemaal vol. Ik zit nu allemaal daar. En ik ga hem. Oké. Laat ik een verhaal vertellen. Nou, ik vind dat wat chill om lekker in een joggingbroek te reizen. Dus ik doe morgen wel mijn joggingbroek aan. En gewoon lekker vest, zeg maar. Omdat ik gewoon lekker van het reizen. Of comfort. Ik hou van comfort tijdens het reizen. Dus ik moet ook even dvd's meenemen. Of misschien in de auto of zo. En ik zit ook over na te denken om lekker mijn dekbedje mee te nemen. Of met de auto. Want ja, yeah, I love it. En mijn kussen neem ik sowieso mee. En panda en zo en shit. Neem ik mee. Dus ik ga verder. En nadat ik dit heb gedaan, moet ik de vlog editen die jullie nu zien. Want dan kan die geüpload worden. En dan doe ik daar morgen geen rekening mee houden. Want dan, als ik daar geen wifi, goede wifi heb, dan kan ik hem dus niet editen. Of kan ik hem wel editen? Tuurlijk kan ik hem editen. Maar ik kan hem niet online gooien of uploaden. Dus dat ga ik vandaag nog even doen. En dit is zo hard wel. Ik ben weer klaar met mijn spullen pakken. Ik heb mijn schoen daar. Slippers, tas, waar alles in zit, mijn handtas, of zeg maar waar mijn handbagage, oplader van mijn camera, sokken, haarborstel, dit moet ik allemaal nog lekker morgen. Daar ligt mijn tas voor, ja, waar een jasje in zit en mijn koptelefoon. Mijn laptop, ik ga zo nog editen. En wat kleding ligt daar, die ik morgen aan wil gaan doen. En ik ga zo meteen de vlog editen. Ja. Ik heb er echt super veel zin in. I'm sorry. En morgen ga ik ook gewoon. Ik ga gewoon de hele vakantie vloggen. Super chill. Ik lig lekker weer in bed. En ik neem geen dekbed mee, want dat hebben we daar. En daar liggen echt de goddelijkste dekbedden ever. Het enige wat ik wel meeneem is gewoon kussen. En dit moet ik ook even nog opruimen. En nog een beetje mijn kamer stofzuigen. Dus dat ga ik doen morgen. Morgen ga ik om 10 uur opstaan. Ongeveer 11 uur mijn bed uit. En ja, jullie zien het morgen wel in de vlog. Dus ik ga nu even editen. En alvast de vlog uploaden. En dan ga ik even mijn mobiel spelen. En dat is niks.
Dus ik spreek jullie morgen weer. Dus tot morgen. Doeg!